Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de gevangenisstraf die opgelegd is in Nederland. 2,5 jaar cel voor Delano G. Dat is een man van Arubaanse oorsprong en die was betrokken bij de moord op Peter R. de Vries. Hij is nu 4,5 jaar na de moord veroordeeld tot een gevangenisstraf van 27,5 jaar. Dat heeft ook de chauffeur gekregen. En de zogenaamde moordmakelaar Christian M. is veroordeeld tot 26 jaar en 1 maand. Dan waren er nog 2 Curaçaose mannen die na de moord het lichaam van Peter R. de Vries hebben gefilmd en dat op sociale media hebben verspreid. Zij waren eerder veroordeeld tot allebei 10 jaar, maar dat is nu door het Hof verminderd. Ze moeten allebei 5 jaar zitten, tenminste. Ze hebben een straf van 5 jaar gekregen. Het Hof zei over dat filmen, hoe verwerpelijk dat gedrag ook is, het is niet strafbaar. De moord op Peter R. de Vries, 4,5 jaar geleden, leidde tot veel ophef. Het was een bekende journalist en hij is vermoord door een heel team van mensen. Daarom zijn er zoveel veroordeeld voor deze zaak. De overheid moet chauffeur 10.000 gulden betalen. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Het land Curaçao moet een automobiliste 10.000 gulden schadevergoeding betalen. Dat gebeurde nadat ze met haar auto in een open put reed op de Schottegatweg Noord. Dat gebeurde in 2023. De vrouw reed alleen in haar auto en voerde een harde klap. Het voertuig begon te slingeren en bleek achterin zwaar beschadigd. Toen ze terugging, zag ze dat er daadwerkelijk een put zonder deksel was. Haar band, velg, wiel, as en bumper waren beschadigd. Ze is naar de rechter gestapt en die heeft bepaald dat de totale schade 10.000 gulden bedraagt. En omdat de overheid verantwoordelijk is voor een goed en veilig wegdek, moeten ze dit nu betalen. Machado vluchtte uit Venezuela naar Curaçao. Dat werd gisteren bekendgemaakt dat de Venezolaanse oppositieleider en Nobelprijswinnares Maria Corina Machado Curaçao zou hebben bereikt. Stiekem vanuit Venezuela, waar ze ondergedoken woonde, zou ze hier naartoe zijn gekomen en vandaar is het haar gelukt om naar Noorwegen te gaan. Woensdag kreeg haar dochter de Nobelprijs voor de Vrede uitgereikt, omdat ze zelf niet aanwezig was. Vandaag, donderdag, gaf ze een persconferentie. Ze was dus net te laat voor de uitreiking. Maar in ieder geval zou ze via Curaçao een veilig heenkomen vanuit Venezuela hebben kunnen vinden. En sowieso over de situatie is er veel nieuws te melden. We hebben later in de uitzending meer aandacht aan de persconferentie die Machado heeft gegeven. Maar president Donald Trump van Amerika heeft gisteren gezegd dat voor de kust van Venezuela een grote olietanker is onderschept. En hij zegt tegen verslaggevers dat er meer dingen gebeuren. Daar horen jullie later over. CFT geeft weerwoord aan Cooper. Minister van Financiën Charles Cooper had eerder excuses gekregen van het CFT omdat ze in een brief melding maakten van een onderzoek naar de Gaming Control Board. Maar nu heeft de minister ook om excuses gevraagd voor opmerkingen die het CFT zou hebben gemaakt over subsidies. Maar daarover zegt de voorzitter van het College Financieel Toezicht, Liedewij Ongering, dat niet zij een blunder hebben begaan, maar dat de regering zelf informatie heeft gegeven over deze cijfers. Dat deden ze in de 3e uitvoeringsrapportage. Dus volgens Cooper zou het CFT niet kunnen lezen en geen tabellen kunnen bestuderen. Maar het CFT zegt het zijn informatie die jullie zelf gegeven heeft, waar wij onze opmerkingen over hebben gebaseerd. Niettemin hoopt ze binnenkort met Cooper om tafel te kunnen zitten. De Centrale Bank kondigt nieuwe obligatielening aan. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten geeft op donderdag 18 december namens het land Curaçao een nieuwe obligatielening uit. Het treft een obligatie van 115 miljoen gulden met een looptijd van 30 jaar. En de rente is gebaseerd op de Nederlandse rentecurve per 11 december. En om u een indicatie te geven, op 24 november bedroeg de indicatieve rente voor een lening met een looptijd van 30 jaar bijna 3,5%. En de obligatie zal met ingang van 18 december
2026 jaarlijks worden afgelost. Vandaag opent de inschrijving en tot en met maandag kunnen mensen zich inschrijven via de commerciële banken op Curaçao en Sint Maarten. Vrouw plande overval op zichzelf. Het lijkt wel een film, maar gisteren stond er een 39-jarige vrouw voor de rechter. Zij moet nu haar zaak afwachten in maart 2026, maar ze wordt ervan beschuldigd op 14 augustus een bedrag van 52.000 gulden te hebben bestolen. Dat toebehoorde aan het bedrijf van mevrouw A. Capella NK. Het gaat om een bedrag dat betrokken is bij een bon, krediet- en spaarsysteem. Ze zei dat ze overvallen was, maar ze lijkt het allemaal zelf in elkaar te hebben gezet. Zoals gezegd, volgend jaar in maart wordt de zaak behandeld. Maar de vrouw heeft zoveel verschillende verklaringen afgelegd over het feit waarom ze het geld niet meer heeft, dat het volgens het Openbaar Ministerie zo is dat ze zelf de overval in elkaar heeft gezet. De auto komt op zijn kant terecht. Er waren verschillende ongelukken gisteren op Curaçao. Eentje bij Serudomi. Bij aankomst trof de politie een omgeslagen pick-up aan en iets verderop een ander voertuig. Bij het ongeluk raakten 4 personen gewond. Er kwamen in totaal 4 ambulances om medische hulp te verlenen. En het lijkt erop dat iemand door het rode licht is gereden. En bij de Goshiweg, ter hoogte van Las Vegas, botste een auto tegen een scooter, ook vanwege het gebrek aan voorrang. En ook daar moest de ambulance ter plekke komen. 1 persoon werd naar het ziekenhuis gebracht. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier e vos merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hobby más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir a website www.extra.cw y participar para Bota Den. Suerte! We beginnen op Bonaire, want we hadden het net al over de situatie en de spanningen tussen Amerika en Venezuela. En dat levert natuurlijk ook spanningen in de samenleving op. Dat geldt ook voor Bonaire. En de gezaghebber, John Soliano, heeft op Facebook uitgelegd aan de bevolking dat het eiland werkt aan de weerbaarheid van de gemeenschap. Dat gebeurt door het uitwerken van verschillende scenario's en plannen om de gevolgen van crisis zo goed mogelijk te beheersen. Ook als de logistiek rondom het eiland ontregeld zou raken. De gezaghebber erkent dat de aanwezigheid van de Amerikaanse marine in de Caribische Zee vragen en speculaties oproept bij sommige bewoners. Dat zorgt voor onrust, maar Bonaire neemt acties om ervoor te zorgen dat de bevolking zelfredzamer is in noodsituaties, aldus de gezaghebber. En we blijven even op de BES-eilanden, want de openbare lichamen van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba en verschillende Nederlandse ministeries hebben een gezamenlijk bestuursakkoord ondertekend met als onderwerp voorkomen en bestrijden van geweld tegen vrouwen, huiselijk geweld en kindermishandeling. Met dit akkoord voor de komende jaren zetten de eilanden en het Rijk samen een volgende stap in de bescherming van vrouwen, kinderen en gezinnen in Caribisch Nederland. En het gaat om de ministeries van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, Justitie en Veiligheid, Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, Sociale Zaken en Werkgelegenheid en Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties.
keren we even terug naar Curaçao, want ja, de mens doet soms vreemde handelingen. We hebben de afgelopen periode over het hele eiland de mogelijkheid gehad om gratis afval te dumpen. Overal stonden grote containers, allemaal in de campagne van de overheid. Het is gratis om vuil te storten op de vuilstortplaatsen, maar toch, als u de beelden ziet bij Landhuis Zonder Club, zijn er meerdere mensen geweest die heel veel vuilnis gewoon in de natuur hebben gebracht. Daar moet je ook naartoe rijden. Dus ja, de vraag is, waarom rij je wel daar naartoe en niet naar een gratis container om het daar weg te gooien? Blijven vragen, maar het ziet er erg slordig uit. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Het gaat natuurlijk in internationaal nieuws veel over Maria Corina Machado. Zij is na 11 maanden weer in het openbaar verschenen. En in Oslo gaf ze een persconferentie. Via een livestream was dat op Instagram te volgen. Hoe ze vindt dat de toekomst van Venezuela eruit zou moeten zien. Ze was te laat voor de ceremonie. Haar dochter nam de prijs in ontvangst. Maar in een interview met de BBC vertelde ze dat ze 16 maanden lang niemand heeft kunnen omhelzen of aanraken. Ze was blij om weer haar familie in Oslo te zien. En ze zegt, ik ga natuurlijk terug naar Venezuela. Nu ben ik in Oslo, maar ze leveren van daaruit ook felle kritiek op het regime van Venezuela. Ze noemt het staatsterrorisme van het Maduro-regime. Tijdens een gezamenlijke persconferentie met de Noorse premier riep ze de internationale gemeenschap op om de financiële levensaders van Nicolás Maduro door te snijden. Sommige mensen spreken over een invasie op Venezuela of de dreiging daarvan. Ik wil opmerken dat Venezuela al is binnengevallen. Volgens Machado krijgen Rusland, Iran, allerlei terroristische organisaties, misdadigers en drugskartels ruimte in Venezuela omdat Maduro financieel afhankelijk is van hun activiteiten. Daarom benadrukt ze, moet de geldstroom worden afgesneden. Kijk ook even naar een fragment van de persconferentie. Daarin zegt ze dat ze dankzij Amerika Venezuela uit kon komen, waar ze maandenlang ondergedoken zat en op die manier in Noorwegen terecht kon komen. Kijk even naar dit fragment. Thank you. I want to welcome Maria Corina Machado, this year's Nobel Peace Prize laureate. Certainly the regime would have done everything to prevent me from coming. They did not know where I was in hiding in Venezuela, so it was hard for them to stop me. It was rude, nonetheless. And yes, we did get support from the United States government to get here. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.